te geven om het werk zo goed mogelijk te verrichten. En dat we bezig waren met het ontwikkelen van richtlijnen die nodig zijn om allerlei goede banen te laten lopen. Inmiddels hebben we die persrichtlijnen en we zullen daar zo meteen bij stilstaan. Laat ik beginnen met het belangrijkste van deze dag. Dat is het voorstellen van collega Carmelia als nieuwe persrechter. Het was best wel voor ons een lastige situatie dat collega De Kort naar Sint Maarten vertrekt om daar als rechter te gaan werken, want hij heeft al die jaren hier bij ons gewerkt. En niet alleen dat, het laatste jaar heeft hij intensief zich bemoeid met het nieuwe persbeleid. En als zo iemand die zoveel tot stand heeft gebracht vertrekt, dan is dat altijd lastig. Maar we weten dat we in collega Carmelia een uitstekende opvolger hebben gevonden. Voor hem is het betrekkelijk nieuw. Maar hij is bereid en in staat, zeg ik erbij, om deze taak te vervullen. En wij rekenen ook op uw medewerking om hem zo goed mogelijk zijn functie te laten vervullen. Dat is even vooraf. Ik denk dat ik dan vervolgens snel overga naar De Kort, die een evaluatie zal geven over het afgelopen jaar. En ook, dat is ook de bedoeling van deze bijeenkomst, u de gelegenheid stelt om vragen en opmerkingen te maken. Want er is vast het een en ander te zeggen over hoe het afgelopen jaar is verlopen. Dank u wel. Van belang is om ook te melden. Ik zal hetgeen ik zeg afwisselend in het Nederlands en het Latijns doen, zodat iedereen het ook kan volgen van het publiek thuis. In ieder geval wat betreft de persrichtlijnen, die zijn niet alleen maar nu gereed en die wil ik straks ook met u bespreken. Maar van belang is om te weten dat ze ook intussen te vinden zijn op onze website. Aan u, die vandaag aanwezig is, hebben wij ze op voorhand opgestuurd per mail. En intussen zijn ze zowel in het Engels, Papiamento, en in het Nederlands te vinden op de website van het Hof. Dus iedereen kan daar kennis van nemen. Dus ook uw collega's die vandaag hier niet aanwezig zijn. Met u, ik zal zo overgaan naar het Papiamento, wil ik eigenlijk, voordat ik de persrichtlijnen zelf bespreek, horen wat u ervan heeft gevonden het afgelopen jaar. Wat zijn onze punten die beter kunnen? Hoe kunnen wij u beter dienen? Dat willen we graag horen, zodat we ons beleid daarop ook misschien kunnen aanpassen, om zo het werk voor ons beiden makkelijker te maken. Dus, Plomikasa di Bushon Tour, puta membro na diferença, de que maneira nós por servir Bolsonaro e melhorar o serviço para o Bolsonaro. Dat é algo novo para nós tour, para o Hof. Nós temos seguro ex-colega que também está encarregado de prensa, pero combinada de nosso presidente novo, a subrayar a necessidade para o mais ativo de nosso contato com a prensa. Então, dingen zij, ela challenge me para assim nós dar mais contenido na manejo ena. En zij adresse com ne, por o último ano nós formular a diretiva de prensa of persrichtlijn maneira nós stabiliza. Qual você não se tá bom você não receber. Pero graag ons ook entender a base de você não experiência aqui com por mim. Dus graag horen we van u wat uw ervaringen waren en wat beter kan. Quem lo me por doen a palavra. Ik vind het een geweldige vooruitgang. Ik vind een betere communicatie met u allen. En dat bevordert ook het werk dat wij doen.
Alleen er zijn altijd een paar punten die kunnen veranderen, die eigenlijk verandering vergen. En dat is mijn stokpaardje, het geluid in de zaal. Dat is heel erg slecht en je hebt nog steeds momenten dat je niet goed verstaat wat er gezegd wordt. Ik vind dat daar aan gewerkt moet worden. Het liefst zo snel mogelijk. Wat ik verder vooral een vooruitgang vind is de manier zoals wij benaderd worden. En dat schept ook vertrouwen van onze kant. Je neemt gauw je verzet snel een stap om een brief te schrijven of iets te vragen. En dat vind ik heel erg nodig in dit soort situaties, want wij moeten van onze kant kijken hoe we dat doen, maar het moet op een verantwoorde manier gebeuren. En dat kan alleen maar gebeuren als er mogelijkheid bestaat van gedachten wisselen. Ik heb u een brief geschreven waarin ik gesteld heb dat je bijvoorbeeld wat betreft de fondsen, ik ben geen voorstander van één fonds, van één exemplaar uit te delen, omdat je dan altijd een situatie hebt dat wanneer dat gebeurt, dat slechts één media daar gebruik van maakt. Ik snap dat u zegt van oké, bij wijze van spreken symbolisch zeg je van één exemplaar voor de pers, maar in werkelijkheid is dat niet één exemplaar voor de pers, maar is het één exemplaar voor de aanwezige media, van één van de aanwezige media, en dat vind ik eigenlijk niet compleet. Dus ik heb graag dat daar ook over wordt nagedacht. Ten tweede, ik heb alle begrip voor wanneer je te doen hebt met grote zaken, als bijvoorbeeld de zaak van wijlen dienst. En ik begrijp ook dat het nodig is om streng op te treden enzovoorts. Maar ik vind het niet helemaal kloppen als je normaal omgaat met elkaar en dan plotseling krijg je een personeel dat op die dag zo ontzettend gestrest is. Gestrest? Ja. In ieder geval laten we dat daarop houden dan. Ik vind het niet correct wat er daar gebeurt. Terwijl je hebt met mensen die je gewoon dagelijks meemaakt. Ook wij kunnen fouten maken, maar ik vind het niet nodig dat je zegt van dat je zo erg streng moet optreden dat iemand die eventjes iets anders kan doen niet meer terug kan komen of in ieder geval. Als het gaat om de onderbreken van de zitting heb ik daar ook begrip voor, maar het is niet altijd zo. Kortom, wat mij betreft, ik ben tevreden. Ik ben heel erg tevreden. Alleen ik zeg van het punt van de zaal, daar maak ik me zorgen over. Ik vind dat het heel erg moeilijk verstaanbaar is. Voor sommige rechters is dat geen probleem. Die hebben een goede stem, die kunnen het uitspreken. En ik vind het ook fijn als het in een papiaments gebeurt. Niet dat ik een probleem heb met het Nederlands, maar ik heb ook de indruk dat ook voor de verdachten, dat het ook prettiger is. Dus wat mij betreft bedankt. En ik vind dat we, als ik over we mag spreken, dan zeg ik dat we op een goede weg bezig zijn. Dat is wat ik wil zeggen. Dank u meneer Rafaela, dank u op uw punten. Ik denk dat dit zijn punten die ook al eens eerder aan bod zijn gekomen. En zeker wat het geluid betreft, onze purba die hasi algo com a instalação. Pero muita keer dat algo com tinku waar die nova na je para nós para melhorar. Is het alleen voor de rechter belangrijk of zegt u van nou ja, ook advocaten praten niet in de microfoon? Het is eigenlijk een algemeen probleem voor iedereen, zeg maar. Ja, ook de officieren. Ook de officieren. Ja, zoals ze staan en dan blijft die microfoon. Dus eigenlijk toergaande com a participar em processo, mas ter tá mais consciente de uso de Sim, oficina papiaments e volume tá assina bom, o nota escuta bom. Se você tem um advogado que vai pouco a pouco, o fiscal também, tem a por essa também. Het sonido toch dat je dat hebt. Ik denk dat ook, zou zeggen, de microfoons iets smal gericht zijn. Dat je met een wat professionele geluidsinstallatie een wat breder bereik kan hebben. Dat dat probleem al voor een groot deel kunnen trekken. Maar dat vereist een investering. Ik begrijp het punt. We moeten eens even kijken intern hoe we dat het beste kunnen verwezenlijken.
Então, me queria com a preocupação com o Santa ventilada algo que ora me mestre sentana em sala grande também para bom atende bom durante que com é verdade também esta vez também. Você sei algo que também da máquina. Ja, en vooral wat betreft het fonds, wil je daar even op reageren? Kijk, mijn ideaalbeeld is dat we alle uitspraken geanonimiseerd gelijk op het internet hebben staan. Zodat we af zijn van het verstrekken van papiervonnissen, zodat iedereen daar kennis van kan nemen. Maar die weg die is lang voordat we zover zijn. Bovendien duurt het enige tijd voordat vonnissen geanonimiseerd zijn. Dat is handwerk bij wijze van spreken. Dus de snelheid in dit geval betekent dat u direct een exemplaar krijgt. Maar het heeft als nadeel dat we maar een beperkt aantal kopieën kunnen draaien. Want anders hebben we dadelijk een hele dienst aan het werk die alleen fotocopieën aan het draaien is. Ik begrijp het probleem wel, want ja, u wilt niet dat u afhankelijk bent van een andere collega. En dat er dan eerst naar een redactie moet worden gegaan, daar gefotocopieerd enzovoort. Of je kunt bijvoorbeeld, wat we ook vaak meemaken, is dat mevrouw Riding als aanwezig is of meneer Servat, dan wordt meteen aan ons overgebriefd per e-mail. Dat is de beste oplossing. Ja. Dan besparen u zou het gewoon moeten scannen. Zou dat een oplossing zijn? Gewoon scannen en dan versturen? Het gebeurt vaak, maar niet altijd. Nee. Lo que me sugerir dat in ora lo que tu misalnya di algum colega di qual motivo fosse non portata presente durante il trattamento di caso, nanda manda a mi of mi collega Jussen un mail bisando non sono da alcançar di porta presente of lo por mandami alsnog nós está por ver ora mais de possível de anonimizar a sentença e mandar. Dus zij também porta sugerência. Se meneer Rafael Locai como não ganha de viajar, se vou mandar mail de viagem, nós só para ganhar o mais pronto possível. E assim nós está por dizer diferente outro colega, não? Por exemplo, não porta estar presente mesmo of está presente, pero não compreende o curso. Dus wat ik wil suggereren, wat ik zei is, mocht de collega in de zaal, dus de collega rechter, een kopie van het vonnis hebben gegeven, en dan kan je altijd, en mocht je daar geen kennis van hebben kunnen nemen, een mail sturen naar ons en we zorgen dat je dan zo snel mogelijk een geanonimiseerde versie krijgt. Het pad naar digitalisering of naar een aanbod via dienstverlening via internet, is dat een pad dat al in is gezet? En wanneer wilt u dat afronden? Ja, het is puur een kwestie van capaciteit. Als we het goed willen doen, we hebben heel veel uitspraken, dan moeten we daar een aantal mensen voor vrijstellen. En niet alleen hier, maar in alle vestigingen. Met name vanuit de advocatuur is ook dringend behoefte aan toegang tot al onze uitspraken die aan een historische grond van jaren teruggaan. En de mensen die hebben we, daar zijn we ook mee bezig om de faciliteiten maar ik wil geen gouden bergen beloven. Het is puur een kwestie van capaciteit. Maar is het project ingezet? Is er een projectleider die dit doet? Ja, we hebben een aantal stappen gezet. Ten eerste een intranet voor het Hof met alle informatie intern. En dat gaan we per 1 januari gaan we dat in werking stellen. Vervolgens gaan we de website onder handen nemen. Dat is dus een statische website die onvoldoende mogelijkheid biedt om ten eerste informatie kwijt te kunnen, maar ten tweede ook niet interactief is. Dus dat is stap 2. En als we die website hebben gerealiseerd, dan gaan we met links kijken of we daar niet alleen naar rechtspraak.nl, waar eigenlijk alle belangrijke uitspraken uiteindelijk op terechtkomen, maar ook in meer algemene zin al onze uitspraken digitaal kunnen ontsluiten. Maar ik kan u niet een tijdpad nu zeggen, alleen dat we dus die 3 stappen zetten. Eerst het intranet, dan het internet website en vervolgens de links naar databestanden. Wat ik het liefste zou zien is dat we een samenwerking zoeken met de advocatuur, maar ook met de universiteiten en de overheid om dit project gezamenlijk tot stand te brengen. En er zijn inmiddels al besprekingen gegaan, in ieder geval op Sint Maarten. Aruba wil dat ook doen. Alle wetgeving is ook via het internet te vinden, die digitaliseringsslag is al gemaakt. Dus we zullen in 2015 serieus kijken of we in samenwerking met de universiteit, de advocatuur en de overheid dat project kunnen starten.
Ik zeg het heel voorzichtig, omdat nogmaals, ik wil niet u voorspiegelen dat we al medio 2015 zover zijn. Maar ik denk dat bij de volgende bijeenkomst, over een jaar, dat we weer een stap hebben gezet. En dat u zult zeggen, het Hof is goed bezig. Ja, ik zie het de advertentie van het hoofd ICT regelmatig voorbij. Ja. Al 3 keer in de afgelopen Ja, 4 nou jaar. dan geeft dat al precies aan hoe lastig het is om gekwalificeerd personeel aan te trekken. En nogmaals, we zijn maar een kleine organisatie, dat blijven we tegen u zeggen, wij willen veel. En we willen u in staat stellen om uw werk zo goed mogelijk te verrichten. Maar we hebben niet hele grote stafdiensten. We doen het naast ons reguliere werk. We zijn langzaam maar zeker bezig om dat te professionaliseren. Daar hoort bij een communicatieplan, dat hebben we gemaakt. Daar hoort bij ook een communicatiemedewerker, daar zijn we mee bezig. En er hoort een goede ICT-voorziening bij. En op al die knoppen zijn we aan het drukken. En nogmaals, in deze moderne wereld moet de rechtspraak die slag kunnen maken van papier naar digitaal. En we hebben inmiddels goede scanapparatuur. Dus ik wil het eigenlijk aan de jonge garde meegeven die naast me zit. Als een uitdaging om dit project, laten we zeggen, in goede banen te leiden. Maar vanuit het bestuur heeft het alle steun, omdat het enorme meerwaarde heeft voor ons om zo transparant mogelijk en direct mogelijk onze uitspraken bij iedereen bekend te laten zijn. Ik ben heel erg tevreden. Jullie hebben het in 1 keer goed gedaan. Dus wat dat betreft heb ik niks te klagen. Wat ik wel wilde weten is, ik kijk heel vaak naar de NOS Journaal en dan zie ik na een rechtszaak interviews met de persrechter en procureur-generaal en officieren van justitie. Wij worden afgescheept met Norman Servas. Hij doet het goed, maar het geeft meer. Het wordt opgenomen. Ja. Maar interviews aan de persrechter of door de persrechter die worden ook gegeven als ze worden gevraagd. Na een rechtszaak bijvoorbeeld, dat kan. Ja, zeker. Oké. U vraagt en we draaien. Oké. Ja, u weet, we zullen nooit de rechter die de uitspraak doen voor de camera plaatsen. Hè. Dat is laten we zeggen, wel duidelijk dat het beter is dat een persrechter die op afstand van de zaak staat in algemene bewoordingen en toelichting kan geven. En daartoe zijn we bereid. En ook de president is bereid om een interview te geven als het gaat om onderwerpen waar ik met gezag over kan spreken. Het is meestal zo dat als het gaat om individuele zaken, u beter terecht kunt bij de persrechter dan bij mij, omdat ik toch een wat grotere afstand daarbij sta. Maar wij proberen in dat nieuwe persbeleid ook toegankelijk te zijn en aan die informatiebehoeften te voorzien. Dus schroomt u niet om daar gebruik van te maken. Wat ik ook op het nationaal zie en wat ik hier op Curaçao mis, we zien opnames tijdens de rechtszaken op momenten dat geen gevoelige dingen worden verteld. Maar je krijgt wel videobeelden van een rechtszaak en je ziet de rechter en je ziet de verdachte van achter. Ja. Hoe ver zijn we verwijderd van dat? Ik verwijs naar de persrichtlijnen, maar misschien kan Maurits daar iets naders over zeggen. Want dat is denk ik een van de mooie punten die nu in de persrichtlijnen staan. Dat we in beginsel beeld- en geluidsopname toestaan, zij het, onder strikte regie en met waarborging van alle privacybelangen die er spelen. Misschien kan je er iets over zeggen. Não, para ser concreto, se essa wordt pedir, então wordt evaluar claramente e botar a petição, botar para abrir junto com o Vesco que trata o caso, que ainda tem mais pista que tipo de caso que trata, que botar a sensibilidade do caso, então perigosidade tem, seguro em caso não, mas ainda em caso não, que tem impacto grande na comunidade. Pouco a pouco tem promessa que nós quer fazer, nós começar no último ano com 2 casos que nós laga prensa de mais cerca, do live, de by live, dia durante a uitspraak de civiele enquête, de 2 via último de Magnus, caminda com dat tem live streaming via rádio possível. Dus pouco a pouco está nang tabay. O quadro que nós põe de persrichtlijnen bisa, é possível em caso não que tem sensível de nossa comunidade
E eenmaal toe er possibiliteit er worden doen na, de samenspraak met de persrechter, e portaïteer, afspraken aan het buta, pas in een faciliteit voor zeer krijgen. Dus als je na pouco pouco está no terceiro do na, não lupita, que de maneira também botem colega, nossos colegas não também costuma na possibilidade e não. Especial pouco pouco está no tawar do tuma, e nós só vai ser possível para todo caso, pero sempre tem bom colaboração que eu vejo mesmo que vai tratar caso. So um ciclo tem que ter regie de man, ora que caso está ser tratado. Want dat is wel belangrijk, omdat wij willen nooit dat de media de inhoud van de rechtszaak gaan beïnvloeden. Dat mensen zich niet vrij voelen om zich te uiten omdat er een camera op ze gericht is. Dat een rechter zich niet vrij voelt om die zaak goed en direct te behandelen. Omdat elk woord, bij wijze van spreken, over de wereld gaat. Dus het is een evenwichtssituatie. We willen inzicht geven aan de maatschappij wat er in onze rechtszalen gebeurt. Opkomen van de rechter, hoe ziet het eruit, uitspraak. Als het gaat om de inhoud van de zaak tijdens de behandeling, dan moeten wij heel goed opletten of dat verantwoord is. Dat is het laatste wat we willen, dat het een negatieve impact heeft op de behandeling van de zaak. En iedere procesdeelnemer moet ook gewaarborgd blijven van schending van zijn privacy. Net zo goed als degene die hier in het stadhuis komen voor een zaak niet toevallig op beeld moeten komen te staan en via het journaal worden uitgezonden waarbij iedereen zegt wat deed je daar in het gerechtsgebouw. Maar ik denk dat op zichzelf dat iedereen dat wel begrijpt. Het is uiteindelijk aan de rechter die de zaak behandelt om te beslissen hoeveel ruimte er wordt gegeven aan camera's en geluidsopnames. En ik ga ervan uit dat u alleen maar die opnames wil maken in de zaken die we echt toe doen en waarvan u zegt van ja, hier is een maatschappelijk belang bij. Weet u wat banken in Nederland hebben met aanwezigheid van NOS tijdens een zaak? Ja, nou daar wordt heel verschillend over gedacht, kan ik u zeggen. En ook met verschillende ervaringen wordt het zo nu en dan wat verruimd en dan weer wat verengd. Het is dus toch een kwestie van goed op elkaar afstemmen en goed nadenken over wat belangrijk is. En zeker in deze kleinschalige samenleving moeten we daar nog een keer extra alert op zijn. Maar goed, u heeft gemerkt dat we wel gevoelig zijn voor de wens vanuit de samenleving om toch wat meer te weten en wat meer voeling te krijgen over wat er bij ons in de rechtszaal gebeurt. Senhora Sterpa, doen pergunta? Eu tenho introduzido problemas na marca 1, na mira que tem persrechtelijke papel over de speciale badge. Dus daarbij vind je toch een speciale badge van ons of niet? No, era uma keuze. Possibilidade agora nombrar, professora, é persrechtelijke conta para todo corte que está caibal de corte comum. Dus para a Ruba, também para San Martin e para a corte de 10. Está sendo uma maneira para só qual disse dienst voorlichting. Zeker de busão por arranhar busão perspas. Então, esse aí não se reconhece como tal. Mas se você não acaba, não tem problema, e você usa facilidade de corte. Tem outra isla, de outro país, também tem possibilidade de não ter, então se agora nós quer prover ora e perspasse não, porque senão não sabe o que ainda nós tem de ver, ora não de visitar nos casos. Outra pergunta que me estava fazendo, a minha também tem flame, mencionamento de with seu número, você se interessa, o que é? É uma petição específica na membro da imprensa para evitar de nombrar número específico de o caso um caso. De como posso botar ganhar com mescos como por exemplo botar com a polícia não for botar o ordo gegreisd, arriba por trás, detenido não também. Ou bem botar ganhar com o esse não cita full front, full por trás, pero também com nome. Nós aqui é uma comunidade chiquita e o que eu quero fazer é quero proteger o meu colega também para não constantemente o ordo puntra, o ordo benader e arriba caso com a assim. Pensei a querer o meneer Camille até como persrechter,
Bos nang ja meer, bos nang interviewen, bos nang filmen. Liever Hij meer. heeft geen leven meer. Hij kan de deur niet meer uit. Comprende? Dus essa na que tá começar, bos anta nas coisas como tempo ave, bos anta acompanhar, bos anta llama, livremente nós está sempre disposto para ajudar. Para assim bo dona é colega também, um tique mais para mim sabe luf. Pero e também não pode evitar subrayar que é proteção verdade que dona sentença, pero sentença está agora dona na nome de corte de primeira instância, na nome de corte comum de país não aqui. Isso é importante. Nós como instituto temos que prover jurisprudência. Pero para nós, para a noite que então já lhe um costume que botar fif aan, nós desapoata para o ex que estava envolvido nesse caso. Pensei que persrechtelijning para pedir petição específico, para assim toch por comissão ter em conta por isso. Ik heb dit soort besprekingen in het verleden vanaf 1986 hier meegemaakt en het gaat een beetje zo. En de ene moment kom je met de pers in aanraking en zeg je van nou oké, laten we dat dan zo afspreken. Vervolgens zie je allemaal netjes het gerecht, het hof. En dan in één keer doen we de achternamen op en dan komen er ook nog voornamen bij. En dan ga je met elkaar in gesprek van wat heeft dat nou voor nut. En het gaat toch om het gerecht en niet om de persoon van de rechter. En dan zegt iedereen van ja, je hebt wel gelijk. En misschien met hele specifieke zaken is het publiek ook in de persoon geïnteresseerd. En ons verzoek is om daar met beleid mee om te gaan. Ik weet in Aruba bijvoorbeeld, dat de journalisten hebben gezegd, ja dat begrijpen we wel. En bij mijn weten is het hoogst uitzonderlijk dat er in Aruba de naam van de rechter wordt genoemd. Dus de naam wordt in Aruba genoemd? Niet. Hoogst uitzonderlijk. Ja, kijk, als er dan eens een keertje iets, ik kan nou niet direct een voorbeeld noemen, maar het kan zijn dat er een hele specifieke zaak is, waar bijvoorbeeld ook een wraakjesverzoek is ingediend, dat het dan in één keer misschien nieuwswaarde heeft. Uiteindelijk bepaalt u dat. Maar wij vragen ons af van wat heeft het voor meerwaarde om elke keer de namen erbij te zetten. En het heeft voor ons het nadeel dat wij niet meer als gerecht worden beschouwd, maar als persoon. Dat zou ook naar mijn smaak de rechtspraak niet ten goede komen als we op de persoon gericht uitspraken publiceren, alsof wij als persoon het vinden, terwijl we dat professioneel als rechter vinden. Maar hebben jullie de laatste tijd confrontaties of zo, of dingen meegemaakt, bijvoorbeeld dat er foto's van rechters in de krant stonden en dan dat die rechter misschien bepaalde mensen heeft meegemaakt? Nou, kijk, iedereen die hier de trapje naar beneden loopt, die wordt op de beeldmateriaal vastgesteld, wordt opgeslagen. En op een gegeven ogenblik gaan jullie dat gebruiken. Dus ik bedoel, we zijn niet anoniem, we leven ook niet in een land waar we ons met onze initialen, bij wijze van spreken, onze functie uitoefenen. Gelukkig niet. Er zijn landen, niet eens zo ver van hier, waar de rechter echt niet met naam ergens in moet komen te staan, omdat onze leven niet zeker is. Die dimensie wil ik het niet geven. Het gaat er mij alleen maar om wat is functioneel. En uiteindelijk moet u dat zelf bepalen. Dat kunnen wij niet en dat willen we ook niet voor u bepalen. Alleen wij vragen uw aandacht voor, is het nou belangrijk om de naam van de rechter erbij te zetten, terwijl het in feite een uitspraak is van een gerecht. Het is ook niet zo dat we uw perskaart zullen ontnemen. Als u mijn naam noemt, dat ik tegen u zeg van lever maar in. Zo gaan we niet met elkaar om. Het is gewoon puur een kwestie van spelregels met elkaar afspreken, waarbij wij verwachten dat u uw werk goed kunt doen en wij onze rechters het gevoel geven, oké, we geven wat, maar dan krijgen we ook daar vertrouwen voor tegenover. Ja. Het is een kwestie van geven en nemen. En wij laten u toe in de rechtszaal, zijn ook bereid om beeldmateriaal toe te staan. En aan de andere kant vragen we enig begrip voor onze situatie. De perslijnen vanmiddag nos por haya zittingsrom. Riba website, is dat klaar van ons voorzitter aqui? Não, zittingsruim, wanneer de senhor van de Poelen Bissacaba,
website cuando dinamiza. Lo que no está haciendo ahora que nada, en todo caso, es zettingsrollen die straf. Si está bom, pues anda regularmente. Sim. Dus zij guardando op de website porta más mismo. Nossa prove serviço ainda. E seguinte, nossa palavra año passado, e persrechtijn a ser mencionado, nosso serviço que nós vai trazer de Senhor Van der Poel, como presidente novo tempo, especificamente aviso que nós quer profissionalizar nosso manejo de prensa. Então, como tu começar agora? É hora lo que nós está nos ganha persrechtijn que estava conta antes, dus não é uma atual, mas uma anterior que está conta para a corte na Holanda. Essa nós usa como ponto de saída, então nós adaptar na nossa situação específica aqui na Isla, é país que nós está serve como corte. Pero bota purba di tener cuenta que desejo un cambio que hacer presidente año pasado también durante Meet the Press que nosotros tuvimos año pasado. Desejo hacer traducir bien el persrechtijn, el deseo que nosotros también nos mandele tour orden de abogado de Aruba, de Corsol, de Bonaire y de San Martin. Nós mandelen door het ministerie Público, door hoe dingen persrechtelijk tambe officieren van justitie te worden nombrado. De orden de abogado, os abogado te worden nombrado. Também nossa papia tem informação cerca do directorado de informação de diferentes países, tanto de Corsol, Aruba e San Martin. Por exemplo, para como não trata e definir, por exemplo, que membro de prensa. Definição ainda não existe como tal, mas como não definir quem é o membro de prensa, então na quem não dá por exemplo badge. Que é critério não acaba de cumprir com ele e esse critério não conosco por trabalhar com ele também. Se me saco a base de critério governamental, senhor Sterra em sua carta e Manuela em sua carta, Rafaela me diz ok, o critério não válido, que nós estamos por aceitar como tal. Dus papiando cultura diferente stakeholders na aqui maneira nós por chamar nós chegamos a resultado aqui com o persrechtijn. Me quer seguro lo messe per una traduzione almeno una vez per anno nós lo porsinta a troppe per outro trabalho lo tá com mi collega e lo tá bom a troppe para evaluar não tona traha tem pos que lo messe cambia a troppe e por favor seja algo com durante di anno também toma contato con nós e bisa nós contra nós acercar-nos com sugerência com pergunta com nós por seguir melhorar e ponto na aqui nanta punto na di salida, regla na di nos cas, nós anda bom venir para 30, para se você trabalho, tem certo punto na para nossa pedição na ter em conta com ele, pero se tem punto na nenhuma razão, sugerência sempre está bom. Dus ze in kort lo que me quer explicar, maar altijd heel leerzaam. Daar ben ik jullie heel erg dankbaar voor. Jullie mochten altijd bellen en ik hoop dat ik jullie zo goed mogelijk heb kunnen helpen. Maar die wil was er omdat er een goed vertrouwensband is ontstaan. En dat is ook aan jullie te danken. Dus mijn werk was heel prettig en uitdagend dankzij jullie. Dus un vez más un palabra de danke. Y me pasa de viaje y palabra para mi colega. Mas ele com mil amor, para mim também ele merece tua atenção e lo que me que pedir você não de verdade, tá para por tratar ele mesmo que você não ataca. Bom? Ik ben sluit af augustus gaan passen. Een stage na corte na Gelderland, dus Arnhem. Toen fueron bien back por so, manera pues también por ahí para mí así bastante caso, tanto penal como civil. A maioria de vocês me conhece acaba por de prometer como trabalhar na corte.
Eigenlijk, nunca imaginava mesmo um dia como eu ia persrechter. E voor die hoedanigheid aqui, ik bij tra junto com você. Bom, me tá uma tarefa difícil para seguir Maurits, sombra me ali para quanto trabalho Maurits assim. Aí a passa, mostrando a persrechtling, essa ideia de cooperação com o time, mas eu sou ajudei a pedir esse junto com o bestuur. Eu toco também como uitdaging. Dus mas que eu não verwacht is aqui nunca. Ter uitdaging grande para mim. E lo me vai seguir tra com a mesma paixão com Maurits assim e também de uma maneira abrir para seguir uma boa informação que você me esteja passando bastante trabalho de uma maneira efetiva. E número de telefone, mas uma pers telefone também over voor Maurits. E participar bastante. Sim, o que tem pers reclama para pôr para trás. Sim. Sim, lo me trago um pouco bastante e para abrir para sugerência não, bastante para chamar-me, bastante para mail-me e dar-me ideia não para com as possibilidades um do outro. E esse lo me seguir assim também um pouco básico como pers medewerker e tem estreita cooperação com o bestuur de hof, com a dar-me todo o espaço necessário e toda a contribuição como me esteja fazendo trabalho aqui de maneira que está na bem-estar de corte e como estamos fazendo bastante trabalho de uma maneira boa. Seguro, please. O bestuur doen dan onze possibiliteit die usar bas, você tá gewoon graffier of gewoon, het a graffier também. Dus banden de seu trabalho, eu tenho que ajudar nós, facilitar você na que sentença, na que tudo que você está pedindo. Dus na base também palavra de danke e na posição petição para seguir a visa, de uma posição cooperação na duas cavalheiros na. Voor de aannemer van ja, nou ja, met deze mooie woorden. Er zijn vast nog meer vragen en nog meer onderwerpen die we kunnen bespreken. Maar het is niet zo dat we pas wel over een jaar met elkaar in gesprek komen, want u heeft een indirecte aanspreek. Dus ik denk dat u daar gebruik van kunt en wilt maken. Wij hebben het volste vertrouwen.